Bij de reformwinkel, dus ga ik daar even naartoe om niet mijn werk even doen. Dames en heren, jongens en meisjes, zoek hier het publiek. Mijn naam is Jackie Bagge en dit is natuurlijk weer een fijne aflevering van de muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, is de artiest die bij mij aan de bar zit, Gino. Steert. Als steert, jongen. Helemaal zo kon zitten. Ja, misschien terug. Als steert aan de bar, dames en heren. Zo gewoon gebleven, niet gaan zitten, maar gewoon gaan staan. Gino Fan. Gino Fan, dat zijn ze. Fan dat jij maakt zien. Fan, ja, Jackie. Veranderde toen zus al even erover, toen de camera nee. Wat? Wel stiek dat de lui, wat moeten de lui van Gino Fan allemaal weten, wat ik wel natuurlijk allemaal weet. Maar de lui misschien nog niet. De lui die misschien onder een kroonkamer hebben gelegen, dat die dat nog niet met hebben. Ja, tot ik 4 jaar ben geweest. Oh, dat weet je gewoon nog niet? Ja. Hij pakt die fles geweerd, zie je zo metgenomen. Dank je. En ja, Gino Fey is met een nieuwe single bezig. Die moet nu binnen een 2 weken goed komen. Ja. Niks carnavalesque, dat is ik ben geen carnavalsartiest. Het is Nederlandstalig. Dat staat eigenlijk niet in op te gebeuren. Alleen er zien een paar dingen bij wat ik helemaal niet... Nu weet ik wel, dat het hoef je allemaal niet te weten. Nog niet, zo niet te weten, maar dat kun je allemaal. Ja. Want die zit niks in het Hoge Noorden. Dat maakt dan al zo zeker. Dat klopt, ja. En dat kan nog geen uit zijn in het Hoge Noorden. In de... April. Wel, ja. En in de tussentijd, wat deze seizoen? Toch mijn optredens. Met carnaval zeg ik juist, dat is niet voor Gino Fey weggelag. Daar zitten dames en heren zittingen bij. Dat pas ik dus wel in. Ja. In de totaalzittingen, mannen hier bij elkaar zitten, daar val ik boete. Maar de optredens door het land gaan natuurlijk door. En dan op basisgebied natuurlijk. Ja. En dan gaan ze lekker vol, neem ik aan. Ik ben nu het ene die gaat moeilijk over zijn agenda. Oh, het is dan ik wel op die, daarom is er ook leeg. Maar ja, dat is mijn eigen schuld. Kliekupsie, jongen. Ja. Dus, samenvatten, er zit een hoop in het vaart. Ja, Amsterdam weer, 29 april, dan kom ik weer op een aantal bussen naartoe natuurlijk. Ja. Dat had ik gelezen, dat is genoeg. Nog 1 minuut! Jackie, nog 1 minuut! En een hou! Ja, Hans, fijn. Hans, tel even de eieren in de ijskast, kind. Daar heb je te doen. Kan ik even bij je machine op? Sorry jongens, kan ik even bij jongens zeggen? Dat heb je gewoon toes. Ja, oh, het is ook Hans. Nee, ster. Stijl. Maar die rug ook altijd open. Maar dat is wel een schoen nog een anders Hans. Vind ik wel. Hans klinkt zo, goedkoop. Zus! Laat het maar niet te huren, maar het is wel zo. Wat straks alweer bussen? Ja, we gaan dus Koningin en Dag, want we dus weer met een andere bus naar Amsterdam toe. Mijn vriend Arno, de eerste hoort hij bij. Is buschauffeur dan? Nee, dat maakt niet. Jongen, dan zou ik zeggen, pak ik in de micro. Ik hoef wel even een Maastricht-liedje zingen. Ik vind het prima jongen, maar zo ook in het Frans, ik vind alles prima. Pak ik dan een micro. Zeg nog even de titel van de morgen doen. Luchtendag. Luchtendag. De klok lukt, dames en heren, Gino Fey. Luchtendag. Als hier volgende morgen het huisje weer krijgt en die mens met je zitten zien rondjes rijdt, als het zonnetje langzaam te voorschijn komt, dan denk ik gelukkig, die heerlijke dag is voor mij bestemd. Dan ben ik zo groot dat ik vandaag bij u ben.
morgen het muntje verdween. De zon hield voorzichtig een straaltje schijnt. En loeiende klokken die spelen hun lied. Dan ben ik gelukkig, die heerlijke dag die ik nooit vergeet. Dan ben ik zo goed dat ik vandaag bij u ben. Dat ik met al mijn vrienden zoveel genieten kan. Ik ben souvenir dat dit nog niet lang doormaakt. Ik voel me toch zo goed en blij vandaag. Daar ben ik zo goed dat ik vandaag bij u ben. Dat ik met al mijn vrienden zoveel genieten kan. Ik ben souvenir dat dit nog niet lang doormaakt. Ik voel me toch zo goed en blij vandaag. Jackie, we kunnen beginnen. Jackie, we kunnen beginnen. Hans, heel fijn, heel fijn. Volgens mij hebben ze nog iemand nodig om het AZM nog een keer om uit te schilderen. Misschien kunnen ze nou even langskomen. Dames en heren, jongens en meisjes, hoe hier het publiek. Dit is natuurlijk weer een aflevering van Jackie's Muziekboutique. Voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, is natuurlijk dat er ook deze aflevering weer een chique artiest bij mij in de bar zit. En deze keer is dat niemand minder als Cor Meijer. Cor, jong, wie is er met dich? Goed, Goed. gelukkig wel. Kunt zich eens aan de lui vertellen wie Cor Meijer Ja, precies ik ben Cor Meijer, geboren in Heerlen, in de winkel. Maar ik woon nu in Brokum. Bij Martin Heugen. Onder. Martin, Martin, ja, wat vroeger hier een café heeft gehad. ja, ik ken Kent ze hem? Die is op de tiet, hè? Ja. En een pittig is. Ja, maar een goede mens. Een goede mens, ja. Moest hem alleen niet te dik komen, voor de rest. Zo. Hij drinkt zich ook graag. Ja, zo goed. Ja, dat moet ook kennen. Goed kennen. Wat wilt je nog weten van me? Nou ja, nu Wie in een ben muzikale begonnen? carrière, wie is begonnen, wie is er nu? Ja, ik ben begonnen gewoon in een café. Gewoon covers zingen. Van Benny Nijman, Chef Diederen, Raymond Schaap, Duizendmaal Bedrogen. En Koenen. Koenen. Die wat terug bij Tai Tai heeft gezeten. John Koenen. John Koenen. Rood, rood zijn die rozen. Zo ben ik begonnen. En toen heb ik Guus Smeets leren kennen. En die heeft toen veel nummers voor me geschreven. Zegt, hij moest met eigen nummers beginnen, want dat is niks. Ja, dan heb ik die veel nummers gedaan. En heb ik een duet met Rowena opgenomen. En ik ben met een nieuw nummer bezig, maar dat moet nog allemaal, dat zit nog in de pen. In de tango. Zeg, die Rowena, hebben we het over dezelfde? Ja. Hebben we het over? Ja. Rowena Van is de een Velde. feest. Van de Rowena, Velde. ik kind, stuur me een mailtje, ik maak een pleetje voor die. Rowena, is een feest, ik heb het gehoord. Zo, jong. Zeg, momenteel hebben ze een nummertje, dat gaat ze strijd nog voor ons doen. Wee, Reut op de kastelein. Kids me toch even hierover vertellen, want Ja. dat klinkt natuurlijk heel interessant. Ja, dat is eigenlijk een carnavalsnummer. Zo. En ik heb er twee. Maar dat is niet, weer Reut op de kastelein. En is dat, zeg maar, de bis ergens, en het is staan met zich vol en de mond gaat over, de is bijna goed gedrukt. En het de probeert roze. hoe mannen maakt die kastelein te En dat bereiken. kunt hè, met beer. Dus dat is toch, wie zal ik het zeggen, Als je een gezellig- nummertje over, ja, de strijd, zeg maar, hè, de worsteling, de man beer te Door kunnen de komen. wat drink en de kastelein. Zo'n thema. Jackie, nog 1 minuut. Jackie, nog 1 minuut. En nou. Ja, fijn.
Jans, had het al gevraagd met Azram om uit te gaan schelden? Nee, dan vraag ik het nu. Ga even het doen, kind, ik ben toch bezig met de lui. Cor! Klopt. Het nummer... Door. Wat vind ik fijn. Ja, ik heb heel gewerkt. Je mag schrijven de ganse dag. Ja, ja. Het nummertje. Ik heb het gecontroleerd. Dus altijd achter de bar geweest. Wat daar weet ik zo van. Ja, mocht het eigenlijk niet zeggen, maar. Je hebt me nu een paar keer een pilsje gegeven en dat vertel ik Nee, je. hoor, schrijven. Goed. Weet je wat we doen? Ik geef Ja. je de micro. Oh, dat is leuk. Ga ik die alvast staan? Dan gooi ik zo. Want dan ben ik er weer een achtergeluid. Ik Ja. probeer het geluid. Dat wordt Dames en heren. Vandaag in de muziekboutique. Troubadour, dames en heren. Cor met zijn leedje. Weer u op de kastelein. Dan kunnen we door met weer de kastelein. We zitten in ons stamcafé, we zingen hela hola heen. Het is gezellig, Joris veel is goed. We vallen binnen van de kruk, de kastelein, de hele druk, hoort ik niet en ik zwijn met de hoed. Weer op de kastelein, want we zitten zonder weer. De stemming is hier zo fijn. Jongeren met plezier. Weer op de kastelein, want we willen nog geen meer. Zonder geen het nog niet, zonder willen nog niet. Kastelein, hoe brengt dat weer? Ja, je wordt ook hoog geraakt, straks komt veel meer door het aan. De muziek die steekt weer lekker aan. Ja, de stemming die is top, maar het weer is weer op. Moet ik soms gewoon trekken aan de bel. Weer op de